Robuuste aardappelrassen. Demoveld, Zeewolde. Er staat uit nog best heel veel groen. We hebben er allemaal de Phytophthora overleefd. Vanavond kijkdag, heel veel belangstelling. Die komt ook uit het Bio-Impuls programma. Het is geel vlees, een beetje grof in de huid, je kan het wel robuust noemen. En sterk op Phytophthora. En nog eivirus. En een eivirus. En Prostagioensis. Oké, dankjewel. Als er vragen zijn, moet je ze stellen. Ja? Opgedroogde vlekjes, hè? Ja, dat denk ik. Ja. De tweede, Belmira. Belmira is van Danespo. Danespo is niet aanwezig. Is ook een middengroep tafelaardappel. En met een 330 onder watergewicht, kooktype AB. Een ras wat er voor het eerst in ligt. En heeft wel, je kunt het wel zien, het is nu wel opgedroogd, maar hij is wel aangetast een beetje geweest. En ook op de andere locaties is dat gen overeind gebleven en deze niet. Ja? Het is dus wat, zoals Geert Kessel dat, Geert is jammer genoeg ziek, is niet aanwezig, maar Geert vertelde het de vorige keer bij de SPNA zo dat er is een wolk Phytophthora en die wolk is niet altijd gelijk. Het is een typische wolk met sporen en de ene keer herkent hij wel dat resistentiegen en de andere keer niet. En als hij dan die niet kent, dan wordt hij aangetast en als hij hem wel kent, dan wordt hij niet aangetast. Nou, hier is in een vroege stadium van dat ze boven kwamen is de Phytophthora geweest. Dit daar eromheen was toen een beetje aangetast. Maar gelukkig, want Maaike maakte zich zorgen over de datum van de demo vandaag. Komt dat wel goed, zegt ze tegen mij. Ik zeg, nou als we mooi weer krijgen, dan komt het goed. Nou gelukkig. We hebben een mooie vakantie gehad, kunnen genieten en we hebben nog aardig. Peter Pan. Dank je, Jacob. Voor degenen die me niet kennen, Jan-Erik Geersing van Geersing Potato Specialist. Hier ligt het ras Peter Pan. Peter Pan is een laadras. Heeft onlangs op de Biovelddag de zogenaamde kooktest gewonnen, smaaktest. Het is een vastkokend ras, geel vlezig en daarmee komen we ook op een ander marktsegment als dat wij tot nu toe altijd gewend waren. We hebben een beetje een Brits-Engelse historie met wat meer lichtgeel type rassen. Dat hebben we wel steeds iets verder op kunnen laten schuiven. Maar met dit ras zijn we eigenlijk segment binnengedrongen. Een typisch Duitse saladekartoffel, zeg maar. En dat maakt ook dat we nu in Noordwest-Europa heel veel belangstelling voor dit ras hebben. Ik hoorde net al iets over eivirusresistentie. Nou, het is niet resistent op eivirus, maar het is wel mooi voor de biologische teelt dat het heel sterk is op eivirus. Dus in die zin hopen we dat dat geen belemmering zal zijn van de ontwikkeling van het ras. We zitten nu op 2,5 hectare, maar we gaan volgend jaar door richting 10 hectare poten. Jij mag deze ook doen. Ja. Het volgende ras in onze stal is Esperanto. Wij hadden tot nu toe nog geen chipsras in ons assortiment. Deze hebben we van een Frans kweekbedrijf. Daar hebben we een x-aantal landen exclusiviteit voor gekregen. En het mooie is dat we nu ook met een chipsras vooruit kunnen wat ook gelijk Phytophthora resistentie heeft. En dat is toch ons uithangbord. Of sterker nog, dat is onze pure focus. Wij focussen ons puur op die Phytophthora resistentie. Tuurlijk moet er landbouwkundige waarde aan vastzitten. Maar dit is toch wel, als we weer wat nieuws hebben, dan het liefst ook gelijk met goede Phytophthora resistentie. Wij denken dat dat de toekomst is. We zien dat het van meerdere kanten gewas aardappel onder druk staat. En dan is het goed dat je met resistentie al heel grote inbreng kunt geven. Kijk. Aubaine sluit ik aan bij deze Frans ras, hè? Ja, dit is ook een Frans ras. En die is via de Nederlandse aardappelpool hier binnengekomen. Er liggen meerdere rassen van de Nederlandse aardappelpool. Aubaine is een typische kooktype aardappel. En die heeft dus een wat lager onderwatergewicht. 320 onder watergewicht, maar dat is prima. Hij heeft voor deze grond en de omstandigheden heeft hij nog wel een mooie vorm, vind ik. En een mooie
Ik vind het een mooie presentatie die er ligt. Maar het is ook alweer een ras met heel weinig loop. Ja? Dus een middenvroeg tot vroeg ras met een typische tafelsortering ook. Hè? De middenmaat is er. Er zitten geen dikke in, er zitten niet zo heel veel kleintjes. Het is echt een mooie tafel. Met kooktype A. Jan-Erik. Camilo. Camilo is het broertje, zusje zou je mogen zeggen van Cameo. Komen we straks langs. Dat is voor ons een beetje het vlaggenschip. Het verschil tussen die twee rassen is dat Camilo aanzienlijk grover is, vlotter grof wordt. Dat zie je ook op deze grond terug. Het is ook een ras met een lager tal. Cameo heeft vaak een bovengemiddeld tal. En deze zit vaak wat aan de lagere kant. Nou, combineer je dat met deze zware grond, ja, dan zie je gelijk dat er eigenlijk knollen missen in die zin. Maar het sterke van Camilo is dat hij vlot grof wordt. Hij heeft een lichtgroen looftype. Dat is ook heel erg oppassen, want hij heeft eigenlijk hoegenaamd geen stikstof nodig. Hij pakt het gewoon normaal gesproken op de bodemvoorraad. Maar hij is een punt sterker dan op Phytophthora dan de Cameo. En heeft ook die combinatie van het R8-gen samen met wat we dan noemen een ongedefinieerd hulpgen. Net als dat bij de Cameo is. Het is puur een ras voor de consumptie. Dus qua onderwatergewicht komt hij niet aan het niveau om ook andere dingen mee te doen. Naast het feit dat de bakkleur onvoldoende is. Maar het is echt een vlot, grof groeiend ras. In het begin zei ik van niet alle rassen zijn representatief hier op het proefveld. Nou, dit ras, dat vergeet je even, die heeft normaal een knol of 10. Maar hier heeft hij 4. Ik kan het wel weg te relativeren, maar het is ook zoals het is. Hè? Ja. En ik laat ook het liefst zien zoals het is. Maar goed, Maar het is normaal meer knollen. Ja. En ietsje kleiner. Pitan Noir is van Plantera. Oh, neem me niet kwalijk. Paars vleesig, zoals jullie kunnen zien. Je kan er ook frietjes van maken. Hetzelfde resistentie kennen als de Vitabella. Maar is wel sterker tegen Phytophthora. Dus gaan met veldresistentie. Ja, leuk om te zien. Zwart. Vast in de kook. Ja. Kooktype A. Speciale markt. Een van onze specialties. Ja, kleine arealen met hoge prijzen. Toch? Ja. Karel? Dat kan. Dat is de bedoeling. Wat hebben we hier? Opaline. Dat zijn rassen die ga ik nu dus vertellen. Zijn ook van een Nederlandse aardappelpoel. Opaline die zet een hoog tal. Je zou zeggen het is een wielras. Hij heeft wat een onregelmatige sortering. Als je een inpakker bent en je hebt zowel krielmarkt als middenmaat in een zakje, dan voldoet hij ook nog. Opaline is ook een vastkokende aardappel en is ook een Frans ras. Een typische tafelaardappel met 320 gram. Alle wit. Ja. Ik zal me even voorstellen, ik ben Marcel Holslag, ik zit in de buitendienst bij Agrico Bioselect. Alouette, ja, dat is eigenlijk al een vrij bekend ras, voeren we al een aantal jaren. We noemen hem ook wel de rode agria qua vleeskleur. Het is een ras die we puur voor retail gebruiken, maar daarnaast is hij ook uitermate geschikt voor schillerijen. Merknamen als Celevita, zulke schillerijen die kunnen heel goed met dit ras uit de voeten. Het is een ras die voor pootgoedteelt goed te doen is. Virus is eigenlijk geen probleem. Maar ja, het ene jaar en het andere jaar, wanneer de Phytophthora toeslaat, de ene keer geeft hij het eerder op dan het andere jaar. We hebben er ongeveer 30 hectare consumptie van, wat we dus hoofdzakelijk voor retail in Nederland gebruiken. Het is alleen jammer dat rood, schillig en retail in Nederland, dat is maar een klein aandeeltje van de markt. Dus we zouden eigenlijk best met dat ras verder willen, want boeren die willen hem best wel telen. Maar ja, hij is gewoon qua afzet in Nederland voor de supermarkt gewoon te klein areaal waarop we daarvan kunnen zetten. In pootgoed gebruiken we hem ook in het gangbare segment, vooral voor Noord-Afrika, Marokko, zulke landen. Daar doet hij het gewoon erg goed. Dus
Dit is een ras die we zowel voor gangbaar als bio inzetten. Alanus, goedenavond trouwens. Ik ben Henk Vedders van Interseed. Wij hebben Alanus in de vertegenwoordiging. Alanus is een echte frieter met consumptiekwaliteit. Maar wij telen pootgoed alleen voor de industrie tot nu toe. Tot op heden is er nog geen vraag vanuit de industrie naar biologisch geproduceerd pootgoed. Om u een idee te geven hoe groot dit ras is, het is nog een relatief jong ras, maar dit jaar hebben wij 25 hectare pootgoed bij de NAC aangegeven. Hij is middenlaat, sterk tegen Phytophthora. Hij is redelijk sterk tegen schurft. Virusresistentie is goed. Alleen dit jaar, zoals u misschien wel weet, heeft de NAC het gangbare pootgoedproductiesysteem aardig wat verlaagd op bacterie. En Alanus komt daar ook niet aan. Dit nummer is op het laatste moment toegevoegd aan de demoserie. Vandaar dat ik het handgeschreven bordje heb. Ja. Hij heeft de voorgestelde naam. Zo'n ras die ontstaat bij een kweekbedrijf en die gaat een aantal jaren in de beproeving en dan is hij een jaar of 8 en dan wordt hij aangemeld voor de rassenlijst en voor cultuur- en gebruikswaardeonderzoek. Voor, ik moet zeggen, cultuur- en gebruikswaardeonderzoek en registratieonderzoek. Om op de rassenlijst te komen en een licentie ook uiteindelijk te krijgen van 30 jaar. En dan komt daarbij dat de derde voorwaarde is om op de lijst te komen dat je een rasnaam voorstelt. Dus deze heeft Riva als voorgestelde naam, maar nog niet definitief goedgekeurd. Het is een ras van TPC, de Potato Company. En die zeggen dat het ras zowel tafel als friet geschikt is. Hij heeft ruim 400 onderwatergewicht. En geel van buiten, dat hebben we al gezien. Er zit wat droge stof in. En hij is geel van binnen. Ja. Ik kan dat een beetje merken voor degenen die dat niet weten. Als je echt zwaar moet snijden, dan zit er meestal wat meer droogstof. Ja? Vitabella. Dit is Vitabella, kooptype AB. Het is ons grootste ras. Er is iets van 80, 90 hectare pootgoed van. 100 zelfs? Oh. Hij wil nog wel eens door de mand vallen met de Phytophthora, maar hij heeft wel vrij vroeg een droge stof. Dus dat is wel een sterk wapen ervan. Het is een ras wat al jaren meedraait. Ja. En eigenlijk zijn plek in de markt heeft, want ja, we hebben niet voor niks 100 hectare pootgoed. Hè? Dus het is een beperkte markt waar die aan voldoet. Ja. Hij zou iets meer loof mogen hebben. Ja, het loof zegt ook altijd niet dat hij vroeg is, maar dan zitten de knollen er wel onder. Dus je moet wel een beetje weten wat eronder zit voordat je gooit. Nirvana. Ja, Nirvana. Ras wat we bedoeld hadden voor de frietindustrie. Hij heeft gewoon een hele goede droge stofgehalte, kan hij produceren. Maar er zitten een paar maren aan waardoor we gezegd hebben we gaan stoppen met dit nummer. Ten eerste voor de pootgoedteler is het een hele lastige qua virus. Gangbaar opzetten, opbouwen en toch heel veel tegenvallers. Ja, dan wordt het al lastig om gezond uitgangsmateriaal te krijgen. Nola is van Solana. In Nederland was dat tot 1 juli Den Hartig in Emmeloord. Maar nu is het Solana Holland, BV. En dat komt omdat Solana van oorsprong een Duits bedrijf heeft en die had 1 bedrijf wat nog een afwijkende naam had. En dat was Den Hartig in Nederland. En ze hebben ervoor gekozen om alle dochters Solana te noemen. Dus Solana Engeland, Solana enzovoort enzovoort. Die komt ook bij jou vandaan. 100%. Dus jij kent hem. Ja. Kun je wat vertellen? Kan ik wat vertellen? Jij, maar jij kent denk ik beter dan ik. Is
atleetnakomeling. Middenlaat. Middenlaat, mooi geel vlees, heel mooi geel vlees. Vast in de kook. En sterk tegen Vitoftra. Ja, hij is echt sterk tegen Vitoftra. Het is wel een ras wat een beetje, hij is laat, ook laat ontwikkeld. En ook een wat latere knolzetting heeft. Maar als hij de tijd heeft om te groeien, dan krijg je hele mooie tafelaardappels. Toch? Ja. Sen is van de Nederlandse aardappelpool. Heeft het dit jaar behoorlijk laten zitten. Op alle locaties. En ook in de teelt. Is er een teelt erbij die hem heeft? Sen is een vroeg ras. Maar daar kun je niet zo heel veel meer van zien. En is ook een vastkoker. Tafelaardappel. Agostinho. Toen straks met de oude wet zei ik al dat rood een klein segment is in de supermarkt, zeker in het bio-verhaal. Agostino heeft wel een goede Vitoftra-resistentie. Echter, je kunt het al zien, hij is niet zo mooi geel als een Alouette of andere rassen. En hij is vrij kruimig tot kruimig. En dat is dus wederom lastig om zo'n ras te positioneren in de winkel, in de supermarkt. Dus ja, net zoals met de Nirvana gaan wij ook in de bioteelt met Agostino stoppen. Ik weet nooit hoe je dit uitspreekt. Chloe. Chloe. Ja. Hij is van Kuipers, Marjolein en Harry. En jij mag vertellen. Ja, dankjewel. De Chloe is een Alouette kruising. En die is behoorlijk vroeg. Vroeg en rood is eigenlijk niet echt een combinatie. Ook om überhaupt al op de kleur zeg maar, te kunnen komen. Heb je dan nog een keer zwaardere grond zoals hier, dan is dat ook nog weer een extra stapje om dat voor elkaar te krijgen. Maar het mooie met de Chloe is dat we daarmee wel ook weer gelijk, net als ook aangaf met die Esperanto, rood ras wat we binnen ons pakket hebben en gelijk zich nestelt in de top van de Vitoftra-resistente rassen qua sterkte tegen Vitoftra. Ik denk dat hij al ergens zich zal bewegen al richting de top 5. En het was voor ons ook een beetje een verrassing. We wisten wel dat hij sterk was, maar het is altijd mooi als je dit veld dan ziet. Hè, dat je kunt zien van hoe meet zo'n ras zich met de andere. En dan is het ja, dat is toch mooi als je ziet dat ook gelijk goed aanslaat. Heeft een behoorlijk vast kooktype. Kleiman. Kleiman is van HZPC. Chipsras, maar ook consumptie. Is in de bioteelt nog niet, dat is een leuke, is in de bioteelt nog niet gangbaar. En hij heeft wel nog 22 hectare pootgoed, maar die wordt dus voor een groot gedeelte voor export gebruikt. Ja? Reza. De kweker. De kweker? Oh, dat ben ik. Nou, de kweker, de Reza houdt wel een beetje van bemisting. Ja. Ik vind dat hij gemiddeld altijd een beetje krap in het loof zit. Maar consumptieaardappelen met RO 1, 2, 3, redelijk sterk tegen Vitoftra. Virus en schurft is ook redelijk goed en moet zich nog bewijzen. Kooktype AB. Ja, zoiets, ja. Hij is van Solana. Solana, ja. En een bewijs dat een kleine hobbykweker nog steeds een ras kan kweken. Oh. Zonder hulp van bio-impuls. Prima. Kan mee dan. We moeten. Het is moeilijk om kort te houden, ja. Goed, we staan hier bij de Cameo, dat is ons vlaggenschip. Ondertussen, ja, elk jaar dat je weer verder komt, kom je ook weer meer te weten over je ras natuurlijk. Sterk aan Cameo is dat hij sterk is op schurft, een hele mooie gladde schil heeft, goede presentatie, lichtgeel van vlees, dus niet typisch richting de Duitse markten, maar wel Middellandse Zeegebied, Israël, ja, Frankrijk, Nederland, daar past hij gewoon heel erg goed. Wat we ook steeds meer zien is dat het rendement van het ras erg hoog is, dat krijgen we heel erg sterk weer terug. Heeft ook een hele egale vorm. Normaal gesproken zul je wat meer tal moeten hebben als wat je hier ziet. Triplo van HZPC. Ik vind het altijd wel grappig. Ik heb er toevallig vandaag eens naar gekeken. Die heeft dan zogenaamd geen gen, zegt iedereen. Maar
die kruising, daar zit Fresco achter. En Fresco was een oud ras van Sebeco. En er zat 3 R-genen in. Maar R1, R2 en R3. Nou, en onze wolk met Phytophthora die is ietsje agressiever geworden. En ja, die heeft waarschijnlijk toch ook wel invloed daarop dat Triplo het meestal wel redelijk doet. En misschien toch nog een klein beetje invloed heeft van die Solanum demissum. You never know. Ik ben geen onderzoeker. Dus ik kan het ook gewoon zeggen. Maar dus niet gefundeerd op feiten, mijn opmerking. Maar het is alle gekheid op een stokje. Het is een vroege knolzetter waardoor die meestal ontsnapt. En dat hij meestal ook een opbrengst heeft. Vandaar dat hij ook volgens de rassencommissie door zijn vroegheid nog zonder gen in deze lijst blijft staan. Het is het enige ras in dit veld nu, hè, zonder hoofdgen. Ja. Ja. Maar misschien wel met wat restgenen uit het verleden. Zo zeggen. Het is misschien wel eens leuk om er nog eens naar te kijken. Hè? Hij doet het verbazend goed. Beyoncé. Ja, Beyoncé. Ras uitermate geschikt voor chipsverwerking. Hij heeft een hele hoge droge stof. Dat laat hij dit jaar ook weer zien. De eerste die tikt alweer de 500 aan. Dus dat is voor een verwerking is dat natuurlijk ideaal. Dus dat is een groot voordeel. Hij is mooi rond. Dit jaar gemiddeld genomen levert hij veel tal. We moeten hem eigenlijk iets meer bemesten, dat zien we dit jaar. Dus dat de gewassen toch iets eerder zich opgeven. Waardoor de grofte had wat grover mogen zijn. Desalniettemin, hij maakt heel veel knollen, daardoor ook veel kilo's. En daardoor denken we ook een heel mooi product weer dit jaar te hebben. Ander voordeel van het ras is dat hij een heel laag acrylamide gehalte heeft. Dus dat is ook een zeer mooie bijkomstigheid. Een nadeel in de bewaring, hij is kiemlustig. Maart, april, dan wordt het toch wel lastig, want dan worden die kiemen zo taai. En dan, ook al ga je roteren, maar het lijkt wel als je behandeling toepast, dat je daardoor stimuleert om nog weer nieuwe kiemen te gaan maken. Dus dat is verrekte lastig in de bewaring. Chipsmarkt, bio lijkt te gaan groeien, maar dan ook in gangbaar komt er meer interesse voor chipsaardappelen. Dus daardoor zou de Beyoncé ook in die gangbare markt zijn waarde kunnen gaan hebben om naast dat bekende rassen ook daar zijn plekje te gaan krijgen. Connect, middenlaadras. Voor de bioteelt, toen ik nog bij Solana werkte, zei ik van dit grote voordeel is dat hij altijd een mooie loofbedekking heeft en dat is goed tegen het onkruid. En dat maakt hij nog steeds waar. Het is een middenlaadras en dat is misschien dan weer een klein beetje een nadeel. Ik geloof meer in middenvroege rassen voor de bioteelt dan middenlate rassen. In combinatie met een redelijke bewaarbaarheid moet het best wel kunnen. Dan hoeven ze niet middenlaat te zijn. Het nadeel is wel, zijn kooktype is BC en dat is aan de losse kant. Maar het is wel een stabiele markt. Hij doet vanaf het begin mee en het is een van die 7 rassen die al in het eerste project ook geïntroduceerd werd en heeft een stabiele afzetmarkt. We hebben een teler in ons midden. Over taaie kiemen, dat klopt ook bij dit ras, hè? Toch? Ja. Hij die dan over gaat stoppen, dan laat het mondje af. Ja, dus die kiemen die zitten dan, als je de kiemen te groot laat worden, dan scheurt het eigenlijk helemaal in. Die neemt wat vruchtvlees mee. En dan ben je eigenlijk je oog kwijt. Want dan neem je die andere oogjes, die ben je ook kwijt. Dus als je hem afkiemt of draait, dan moet je dat in een vroeg stadium doen. En gouden vaart kan je hem wel heel lang bewaren. Hè? Ja. De laatste ging het jaar in juli was weg. Juni. Nou, Juli. Ja. Oké, goede controle. Hebben we nog vragen? Zijn we tevreden met de uitleg? Bedankt voor het kijken.